Hoi allemaal. Wij zitten mama, Suzanne en Kiki. En vandaag vind ik dan ook vloggen, want Kiki deed dat dikste. Maar we hebben nog nooit iemand in het Maastricht gehuurd, hè. Kiki doet altijd filmpjes en we dachten, ja hé. Het zou eens leuk om de Maastricht te doen. Ja, Wat gaan we doen, Kiki? puzzelen en ik krijg er niet zo gemakkelijk te uit te sparen, maar we gaan het helpen. Ja, ik heb al een shirt gepakt, hè. Wat voor een puzzel is het eigenlijk? Even handig. Van Hanne? Wie is Hanne? Van Katrie, dat zei je al. Ah. Kijk, schuddel het met de roet. Oh, Dat is niet erg. Oeh. Dat zien veel stukjes, hè. Hoe lekker. Mhm. En we moeten voor alle puzzelstukjes natuurlijk even omdraaien. Even. Daar zijn we wel even mee bezig, hè. Want dit... Zien we ze nog al? Deze ding van Hanne. En Hanne is van... Van Katrie. Ja, 3. Oké. Kijk. Oh, er zit verkeerde in, hè. Weer. Die. Zo. En als we ze allemaal hebben omgedraaid, wat moeten we daar als eerste van doen? De randjes puzzelen. De randjes puzzelen. Daar gaan we mee beginnen. En hoe is de douche, Kiki? Heb je de douche gedaan? Ja, dat hoeven niet te hebben. Al niet? Nee. Ik moet toch een voorbeeld hebben, of kan zich dat zonder voorbeeld? Ik ga het nooit alleen doen. Goed? Maar ik heb deze nog niet gedaan. Heb zich jij alles gedaan? Nee. Nee, nou. Zal ik de douche maar even pakken? Ja. Die draait die daarachter nog in? Oh, nee, het zal toch niet losgaan? Nee. Wat wil je? Louisa. Zal ik het laten zien? Dat is de puzzel. Even gaan proberen te maken. Althans, één van de. Wees handen ook alweer. Wie is een zoon? Die. Ah. De roei. De roei is handen. Pas af van mij drinken. Ja, schep het er even weg. Zo. Nee, Eerst kun je daar het niet zetten. zien, hè? Dan kunnen we dat niet zien, hè? Zo. Nou. Eerst gaan we beginnen met de randjes. Best wel klaar voor? Ik ben er klaar voor. Gewoon nadenken allemaal. Mhm. Nu gaan we beginnen. Heel snel. Ja, randjes zien die, dat weet ze al Ja, niet ik denk dat die hij zo moet. Die Nee. moet een roze rand aan zitten, hè? De puzzel. Overal een roze randje. Die gaan we maken. En als we de randjes hebben, zullen we hem dan opnieuw aanzetten. Dat gaat wel even door, hè? Ja. Ja. Eerst de randjes Dus maken. kun je gewoon beginnen? Zeg dat het een beeld is? Ik ben in beeld. Ja, zeg maar. Tot straks allemaal. Dat is straks allemaal.